ik ga zo dadelijk Nederland verder binnenvliegen, dus deze locatie 4 kilometer van Hulst stad. Ook interessant dus voor een nieuwe update. Het is wel een tijdje terug dat ik hier een update gemaakt heb van de plaatselijke werkzaamheden. Dus ja, dit stuk is afgewerkt. Kan men vlot doorrijden. Ik heb dus ook het fietspad in beide richtingen, dus hier aan de linkerkant en dan ook rechts. Je ziet hier ook wel aan de vernieuwing wat een andere indeling, ook om het verkeer iets langzamer te doen rijden. Hè. Ook de bedoeling. Dus meer bepaald hier de Gentse vaart in 290. Kom ik hier aan het benzinestation. Ja, de brandstofprijzen zijn serieus de lucht ingeschoten. Dat is ook te zien op een afzonderlijke short video. Met meer bepaald ook even nog een vergelijking van België vs Nederland, maar bon, het is een serieus stuk duurder. Zo hier momenteel de werkzaamheden, is het blokrijden, zijn er ook wel verkeerslichten. Ja, met de fiets idem moet je even via de rijbaan, dus kan je beter starten via Sint-Jansteen. En dan hier de actuele werken. Ja, dan even verder de zone van de Molenstraat, de vernieuwing, dus een rondpunt die er vroeger niet aanwezig was. Dat is wel een grote verandering. Dus met de fiets de mogelijkheid via de fietssnelweg F411, dan zit je wel terug met dat stuk bos, Klinkse bossen. En dan de aansluiting na de Molenstraat heb je terug het vernieuwde gedeelte. Hè. Dus hier dan ook meer bepaald het rondpunt, de vernieuwing. Ook verder al een zicht op Hulst binnenstad, ja, is ook afzonderlijk te zien op een dronevlucht. Je ziet hier het nieuwe rondpunt. Dus voorheen was er geen rondpunt, dus gewoon een aansluitingsroute. En dan heb je ook wel nog de mogelijkheid hier aan de rechterkant, via die landbouwroute, kan je ook wel met de fiets naar Hulst en fiets je dan langs de Hulst Bikepark. Hier nog even een beeld. Dus daar Hulst Bikepark en dan Hulst binnenstad. Hè. Ja, het onderwerp is nu wel hier de update van de baan, dus ik blijf even hier aan deze locatie. Dus ook op mijn website te volgen ehulst.nl, de oudere updates, kan je dus ook wel de evolutie zien van de veranderingen op deze route. Hè. Het is wel een serieus bouwwerk als je het zo ziet. Hè.
Ja, er is natuurlijk nog altijd verkeer die wordt afgeleid, hè. Dus de vrachtwagens en zo. Momenteel kunnen hier nog altijd niet door, hè. Dus, ja, er is momenteel terug doorstromingsverkeer, komende vanuit België, dan meer bepaald richting Nederland op. Allee, richting Hulst op, men is al in Nederland hier op deze locatie. Hè. Dus hier even te zien het doorstromingsverkeer. Vanuit een andere hoek. Dus het is ook wel mooi. Je ziet dus de werkzaamheden nog volop bezig. Hè. Ja, het is een beetje blokrijden, hè? Dus dan heb je natuurlijk wel die momenten even van rust hier. Dus natuurlijk het verkeer moet wachten totdat al het andere verkeer erdoor is. Nog even interessant, de brandstofprijs hier in Nederland momenteel. Kijk. Op deze 3 maart 2026 1,99, ja, dus 2 euro. Hè. Afgerond voor de benzine en ook de andere tarieven. Zo, beste mensen, dat was die voor vandaag, de update van de Gentse Vaart in 290. Tot de volgende keer.